Hallo allemaal. De afgelopen jaren heb ik heel veel moois gekregen van het publiek. En veel vrienden gemaakt in het culturele landschap. Dus het werd hoog tijd om iets terug te doen. Ik weet niet meer wie ik ben. Maar ik heb wel een hele leuke nieuwe voorstelling gemaakt. Met meer dan 100 BN'ers. Ze hebben nog niet allemaal bevestigd, toch doen ze graag mee. Elke avond zie je weer andere beroemdheden. Het is één grote verrassing. Niemand weet wat er gaat gebeuren, behalve ik. Vanaf oktober in de theater.